De Karelia ook tijdens de begrafenis van koning Boudewijn.
De trouwe eland zelf. Ja, ja. Vertel mij wat. Leer mij de mensen kennen. Hij moet erg veel van haar gehouden hebben. En hij is ook heel erg oud geworden. Fabiola. Maar dat moet ook ware liefde geweest zijn. Want ze waren zo'n ledenkasten. Allebei. Wat een puttenlucht. Het is echt te erg. Het is te erg. Te erg. Je kan niet weg. Bandpompen. Zijn Nicole altijd. Mout, vergeet nooit je banden op te pompen, meisje. En ik houd me eraan. Moet je nou eens zien. Alweer leeg. Ik kan niet weg. Ik, arme vrouw, ik moet hier voor altijd blijven. Hier op het platteland, in die stank. Met mijn klassieke opleiding, ik zong altijd alles, zo van het blad, met of zonder de glijding. Maar Nico wou het niet hebben. Mout en Kaneburen, zei hij. Dat was voordat hij naar het hospitaal ging. Gehospitaliseerd. Toen kon ik weer zingen. Maar ja, de buren. Het mocht niet. Van Nico. Ik heb hem nog eens opgezocht in het ziekenhuis. En daarna gevraagd. Ben je nu helemaal hier naartoe gekomen om dat aan mij te vragen? Dat vond ik wel een beetje een rare opmerking van hem. En nu ben ik hier en ik kan niet weg. En straks gaat het regenen. Gemene ziekte. Gemene ziekte. Het is zo snel gegaan. Al de tweede keer dat ik me opgezocht was hij weg. Verdwenen, zeiden ze. Ze durfden het niet te zeggen. Ja, maar ik ben toch niet gek. Daar trap ik niet in. Ze hebben hem dood laten gaan. Nico. Verdwenen. Laat me niet lachen. Dat zeggen ze alleen maar vanwege de verzekering. Nee, Nico dood. Zonder uitkering. Zonder schadevergoeding. Ik alleen, arme vrouw. Ik zou iemand kunnen bellen, maar... Meneer, mag ik u... Hier, moeder. Voor jou kun je bellen. We hoeven niet meer te komen. En 112 hulpdiensten en zo allemaal. Hallo. Ja, goedendag. Waar ik ben? Nou... Ik ben in een weiland. Ik nodig? Ik heb niemand nodig. Nou ja, ik heb een lekker band, ziet u? En mijn fiets en ik. Dus wij... Nou ja, het is dus wel handig als er iemand komt. Hallo? Dat is toch ook onbeschoft? Die jeugd van tegenwoordig... Asociaal tot op het merg. En dat lijkt je maar als een nee, wilde. Mevrouw de Groot. Wat nodig. Blijf van me af. Ik heb genoeg van die handjes die je willen aanraken. Genoeg van die knopjes op je schouder of zekere andere plaats. Blijf van me af. Genoeg, Nico. Genoeg. Ik heb 2 kinderen gebaard. Meer dan genoeg. Blijf van me af.
En daarna wordt alles stil, buiten, levenloos stil. Alsof er geen mensen op de wereld wonen. Zo stil. De aarde was woest en ledig. Zo stil. Blijf van me af! Nou, mevrouw de Groot. Ik ben het Tilly van nummer 97. Nummer 97? Maar luister, jullie zijn niet eens getrouwd. Hoe moet dat nu met jullie verder en met jou? Hij gaat je in de steken laten. Leer mij de mannen kennen, zei Nico altijd. Nou, ik pak mee met iemand anders. Zeker nu. Wilt u achterop? Weg laten brengen? Oh, kindje. Wat een pijn. Ik voel voor je. U wilt misschien opgehaald worden. Zal ik Betty vragen dat hij komt met zijn bestelauto? Ik krijg geen Betty. Ik was hier met mijn fiets en ik had mijn band opgepompt en nu is die leeg. Ik pomp die band dus erop. Jij woont met die Betty van de samen. Het is een netjes meisje. Nou, ik pomp je band op. Dan zoek je toch lekker zelf uit. Dan rij je toch lekker zelf naar uit. Vulgair. Je bent gewoon vulgair, jij met je Betty. Dus schiet een beetje op, anders kom ik te laat. Laat? Waar moet u naartoe dan? Met de trein. Ik moet nog met de trein. Assen. Ik moet naar Assen. Oké. Okay. Nou, zo redt u het wel. We halen het wel. Dag, tot ziens. Doei. Ja, ga maar. Een beetje mij uitlachen zeker. En je denkt zeker dat ik dankjewel zeg. Nou, mooi niet, vuile slet. Jij met je Betty, een schop kan je krijgen met je ordinaire geschreeuw. Nooit heb ik rust. Altijd maar dat geschreeuw. Niemand laat me met rust. En maar schreeuwen en blaren en dan die herrie. Niet te verdragen. Maar hier is het stiller. Hier ademt de mens. Alleen die lucht, die is wat zwaar te verteren. Stinkt hier maar. Poep. Waarom lacht iedereen? Ik lach toch ook niet? Adje ook. En maar lachen en vloeken en tieren en ongeremd gedrag. De jeugd van tegenwoordig. Ik zeg, ik heb je keurig opgevoed. In mijn huis wordt niet gevloekt. Ik schenk voor hem zijn theetje in. Ik schenk voor hem zijn theetje in. Ik schenk voor hem zijn theetje in. Psychiater gebracht. Dat doe je toch voor je kind?
tenminste wel. Je wil altijd het beste voor ze. Is dat een kieviet of een grutto? Nooit dank je wel. Alles heb ik opgeofferd. Zelfs mijn klassieke opleiding. Ik had beroemd kunnen worden. Mijn Finse leraar zei dat ook. Maud, wat heb je een mooie stem. Zo prachtig. Het doet me zo aan Finland denken. En dan keek ik die me vol weemoed aan. En dan barst ik gewoon een snikker uit. Dat doet muziek met je. Die Fin, die man, die was in het Hoge Noorden geboren. In het Tet. Primitief hoor. Maar wel goede manieren. Zo beschaafd en beleefd. En hij wist alles van Sibelius. Alles wist hij. Hij heeft me laten zingen en nog eens zingen. Hij heeft me laten zien. De sterren van de hemel in mijn rode jurk. Ik zong en de wereld luisterde. Toilet. Maar daar kan iemand toch iets zoeken. Is deze hond meer? Nee. Ik ben Barry, van 97. Ik kom u halen. Gaat u mee? Ik? Ja, Tilly. Ik ben geen Barry. Tilly stuurt me. Heeft u net geholpen met de fiets? Geholpen? Ze heeft mijn fiets omgegooid. Nou, dat weet ik niet, maar ik kom u halen. Ik breng u weg. Gaat u mee? Naar naartoe? Naar het station. Ze zei dat u naar het station wilde. Spring maar achterop.
Mijn achterband is wel wat zachter, het heeft niet liever plan. Spring maar achterop, spring maar achterop, spring maar achterop. Voor jou neem ik wel de risico, voor jou neem ik het strom. Spring maar achterop, spring maar achterop, spring maar achterop. En als mijn band zou springen, kind, dan gaan we met lijn 2. Want jij moet verder lopen, schat, en ik loop met je mee. Mijn achterband is wel wat zacht, maar het heeft niet meer een hond. Oh, spring maar achterop, spring maar achterop, spring maar achterop. Ja, mijn achterband is wel wat zacht, maar het heeft niet meer een hond. Spring maar achterop, spring maar achterop. Ik vind dat heel fijn, dat is een goed teken. Gaan we nu naar het station? Als we voor die tijd niet sterven, zeker. Ik heb geen geld, ik kan het niet betalen. Oh, zonder geld geen gevaar. We nemen even een korte afslag langs de snelweg. Oh, wat gaat u hard? Zo kom ik toch nog op tijd. Wat bent u sportief. U rijdt zo hard als op een elektrische fiets en dat nog wel zonder trapondersteuning. Ja. Ik, sportief, dat is wel het juiste woord. Als ik niet zo last van mijn rug had, dan deed ik de 400 meter horde. Dan deed ik rugby en voetbal. Dan scoorde ik iedere wedstrijd 5 keer. Niet dat ik benauwde. Als ik niet zo last van mijn rug had, werd ik lid van de maffia. Ja, maar ik ben maar eenvoudig goochelaar. De maffia? Waarom? Nou, de maffia, dat is gratis naar de kapper. De maffia, dat is gratis eten in het duurste restaurant. Ja, dat is van het ware leven. Ja, nooit meer goochelen, nooit meer bang zijn, voor wie dan ook of wat dan ook. Dat is het goede leven. 5 kogels en een boksbeugel. Nooit meer kuilen graven voor een ander. Nee, juist wel kuilen graven voor een ander. Ja, maar dan zonder het in je rug te krijgen. Zeg, ik rij nu de A4 op, ik zet er een tandje bij. Oh, dat gaat, dat gaat. Hey, losers, ga toch liften, man. Dat is toch geen rijden meer. Kus mijn kont, idioot. Oh, handig is je pik met je chimpansee DNA. Geloof jij nog in de evolutie? Achtergebleven orang-outang. Oh, wat een heerlijk ritje. Ik voel me hier thuis. Ik kom eindelijk tot een soort innerlijke rust. Ja, het is goed dat u het eruit gooit, maar laten we het niet overdrijven. Het blijft wel de A4. Ja, maar ik geniet. Oh, er loopt een hond met ons mee. Wat doet die nou op de A4? Oh, preek niet, buf. Die hond die hoort bij mij. Die hond die kent u, buf. Ze vindt u lief. Nee, maar die hond kent mij helemaal niet. Nou, dat weet ik niet, maar toch, die hond heeft u bekeken en haar conclusie luidt. U bent in het diepst van... U zijn een lief mens. Dat zegt die hond tegen mij. En daarom geef ik u een voorkeursbehandeling. Voorkeursbehandeling? Dat zei de psychiater ook bij die tics van Atje. Hij zei, met jou is niks mis, jongen. Ik zou bij voorkeur je moeder willen behandelen. En hij deed helemaal niks voor Atje. En dat noemt zich dan dokter. Hoe heet die vent? Eskens of Peskens of Veskens. Ah, ik heb daar geen enkel respect voor. Kinderen zo te behandelen. Als ik die man tegenkom, dan laat ik de hond op hem los. Deze hond? Maar dit is een lievertje. Oh, pas op, we rijden nu langs een vluchtheuvel. Ja, het is het misschien een lievertje, maar dan wel tegen lieve mensen. Tegen kwade mensen kan hij uitvallen in een aanval van razernij, van bloeddorst zelfs. Oh, hoe heet ze eigenlijk? Ik noem haar Macbeth, maar mijn voorganger noemde haar anders. Macbeth? Daar weet ik alles van. Ik heb een klassieke opleiding genoten, weet u? Maar razernij heeft toch niks met Macbeth te maken? En bloeddorst al helemaal niet. Macbeth moest wel moorden, omdat hij anders zelf vermoord werd. Snapt u, nee. Mijn waarde Barry? Net als bij de maffia. Ja. Mijn psychiater zei dat hier sprake was van paranoïde schizofrenie. Maar daar heeft die hond van me toch geen last van? Maar dat weet ik niet, ik kan daar niet in de kop kijken.
Hier zijn vervelende kieviet. Insecteneters. Trouwe eland. Ja. Kijk, de dieren houden van u. Elanden, hyena's, honden. Je kunt het zo gek niet verzinnen. Goudvissen. Goudvissen die ook? Ja, het hele dierenrijk heeft u lief. Is dat niet wonderschoon? Maar mensen zijn toch ook dieren? Ja. Mensen houden niet van mij. Mensen hebben een hekel aan mij, afkeer. Behalve Nico. Nou, je bent eigenlijk best wel leuk. Een leukertje. Ja, dat zei hij. Voordat hij naar het hospitaal ging, daarna zei hij het niet meer. En de kinderen? Ja, die hadden ook genoeg van me. Dat kan niet anders. Dat begrijp ik nu pas. Ze hadden genoeg van me. Ze zijn weggerend. Zodra ze konden, weggevlucht. Groen in het groen. Onzichtbaar geworden. Afkeer, hekel. Zijn we er nu eindelijk? Ik ben moe en ik heb het koud. Mm. En het stinkt hier. Ja. Je houdt me toch niet voor de gek, hè? Nee. Kijk, station Assen. De trein naar Assen staat voor u klaar, mevrouw de Groot. U bent op tijd. Pas kom maar op. Wat moet ik in Assen? Ze zien me aankomen in Assen. Ik blijf, denk ik. Ik ben zo moe. Zo onsmoe. Ik kom de trap niet op. Het is een roltrap. Dat ik ook niet. Blijft u dan hier, dan haal ik hulp. Ach, wat slooft die man zich uit voor mij. En hij kent me niet eens. Wat zou die bij me kunnen hebben? Tasjes over misschien. Ach, mijn tas zit nog in mijn fiets. Dus als hij me vermoordt, dan heeft hij helemaal niets. Hij met die maffia van hem. En dat met een slechte rug. Oh, ik ben zo moe. Ik zou er gewoon van gaan. Vloeken. Nicolaas? Adrianus? Bartolomeus? Ik heb jullie gemist. Waar waren jullie? Naar Assen vanwege het mooie weer. Assen vanwege het draaihoornmuseum. Naar Assen, het vliegveld. Assen, het strand. Assen vanwege het bord. Assen. Naar Assen. Assen. Assen vanwege het purperpoor. Assen. Vanwege de Assen. Assen. Drie wijzen uit de oosten beladen met geschenken. Jullie hebben altijd al een afkeer van me gehad. Van mij? Een afkeer? Terwijl ik het altijd goed deed voor jullie. Nooit kwam je iets tekort. Je liegt. Je liegt nu. Je loog gisteren. Je loog eergisteren. Je loog altijd. Jullie met die afkeer van je. Het heeft je lelijk gemaakt. Voor het lekkere eten. Bruine bonen zeker. Als je je prakje maar krijgt. Buf, de trein wacht op je. Weet je zeker dat je ontstapt? Ja, ik heb genoeg van jullie. Hoe kom je aan die mooie jurk? Die heb ik van jou gekregen. Toen ik zei dat ik wilde gaan zingen, gaf je me die jurk. Je zei nog, draaglijk eerlijk. Mij heeft die altijd goed gedaan, die jurk. Maakte het beste van me, kwam het beste, bracht het in me boven. Dat is wat je zei. Zei ik dat? Wat kinderlijk van me. Wat onschuldig. Wat naïef. Ik begrijp nu pas dat ik hartstikke gek ben. Ik laat me door Jan en allemaal allerlei groteske leugens op de mouw stellen. Joris, goed bloed. Ik ga mijn naam veranderen. Ik wil nooit meer Maud heten. Ik meen me dat hoor, toen ik zei dat ik wilde gaan zingen. Alleen, er is niks van terecht gekomen. Geldt ook voor mij. Niks van terecht gekomen. Zet bij me op de trein. Jullie met die maffia van je. En je gebuur van je mevrouw de Groot. Mevrouw de Groot houdt op te bestaan. Zoek maar iemand anders voor je hekel en je afkeer. Naar haar, een enkeltje, naar haar.
Nou, je kan het vergeten. Twee lekke banden, alle fietsen met kapotte wielen, de afgerukte sturen en verdwenen zadels. Zo kom je toch nergens? Het openbaar vervoer is er goed voor. Lijn 1313. Mocht wat. Maar waar ben ik hier dus helemaal? Ik zou toch naar Drenthe? Maar met die trein van tegenwoordig, voor je het weet, zit je in Zuid-Limburg. Wat stinkt het hier? Wolken, smeren gewoon. Ik zou iemand kunnen vragen, meneer, mag ik u... Nou, gewoon wegfietsen. Zeker omdat ik oud en afgeleefd ben, hè. Nee, als het een bloedmooie tel was geweest, dan was je wel gestopt. Niet dus. Vroeg. Toen waren fietsers nog echt. Barry of Barry. Ik mocht bij hem achterop. Hij bracht me naar het station. De hele familie was er om me op de trein te zetten. En ik wilde niet. Het was nog niet mijn beurt om met de trein te gaan. Maar ik moest wel. Ze duwden me gewoon naar binnen. En toen reed hij weg. Ik was liever nog een tijdje met Barry of Barry meegegaan. Ik voelde me jaren lichter. En jong? Jaren lichter, jaren jonger. En lichter? Ja, maar ik ben niet zwaar hoor. Ik kan niet bij. Waar ben ik hier nou? En wat stinkt het hier? Meneer, mag ik ook vragen? Ja, dat is het. Hoe gastvrij zeg? Onbeschotte parents. Een beetje je fatsoen houden is er niet meer bij. Gewoon netjes. Als ik dat schoeltje in mijn handen krijg, dan trek ik zijn oren uit zijn kop. Onbeschoftelingen, geis is het allemaal. Oh, wat was die truc doen? Zo zei je helemaal. Laat het netjes houden. Dat zei mijn mama altijd. Laat het netjes houden. Nico? U herkent uw eigen hand toch wel? Wat doet u hier? Wacht u op de bus? De lijn is opgeheven. Wat doet u hier? Bent u ontsnapt? Ik dacht dat er twee... Sprekend. Twee druppels water. Ik kan toch ook niet weten. Maar waar ben ik eigenlijk? En wat heeft dit te betekenen? En wie bent u? En waarom dat skelet? Noemt de vrouw van mijn dromen een skelet? De vrouw waar ik van hou. De vrouw die zo danst en zo licht als een veertje. Een gratie en elegantie. Er geen nooit ruzie. Elegantie? Man, je bent gek. Je bent niet goed bij je hoofd. Je vriendin? Je bent ziek in je hoofd. Ga weg. Voort niks met jou te maken hebben. Doe verlof. Wat een buurt. Je bent je leven hier niet zeker. Ik mag wel oppassen. Ik sta alleen maar op de bus te wachten. Word ik aangesproken door een loslopende moordenaar? Hij is de laatste slachtoffer nog bij zich. Misschien is het wel een kannibaal. Getver?
Was er maar iemand met een kop soep. Groente of tomatensoep, dat maakt me niet uit als het maar warm is. Ik heb het zo koud en het is hier zo stil. Geniet van de rit. Waar gaan we naartoe? Begin toch weer roken. Ja, dat kan.
zijn hier van alle gemakken voorzien. Het is iedere avond feest en roken, dat kunt u hier ook. Oké. Dat is voor mij. En ik zit midden in een toneelstuk. Ja, hier, lieverd. Ja, ja, leuk dat je belt. Nee, ik zit vast. Nee, vanavond, nee. Dan hoeft het niet meer. Ik begrijp het niet. Waar heb je het over? Verjaardag? Maar loop toch niet zo te raaskallen. Je bent nog lang niet jarig. Nee, dat zou ik niet weten. 14 jaar in hetzelfde huis, maar dat zegt allemaal niks. Paraplu? En nou, die is toch bij die lieve vader van je. Die ga je zelf maar halen. Ja, ik kan je bellen. Oh, je doet je best maar. Jeugd van tegenwoordig, denk je dat je een avond voor jezelf hebt? Nou. Als ik ga roken, dan wil ik niet gestoord worden. Ja, dat roken kun je ook. We zijn hier van alle gemakken voorzien, het is iedere avond feest. Naar roken kun je ook. Kan ik u een sigaar aanbieden of een sigaret? Misschien wat check, pruim, tabak? Onzin. Ik breng u naar een club. Oh ja, een club met van die chique stoelen en lekker eten. Dank u, dat is het niet. Vuile vieselijk, jij met die horentjes op je kop. Mij een beetje zitten verleiden met je chique club. Jij brengt mij naar een goed restaurant en nu meteen. Smokers Anonymous? Nee. Wat nee? Ik accepteer geen nee. Je brengt mij nu naar een restaurant en anders sla ik je hoofd eraf. Nou, oké. Goed dan. U bent dan wel zeer zelfverzekerd. Geen getreuzel, geen discussie. En meteen met geweld dreigen. Deed u dat thuis ook vroeger? Ja, dat heb ik van Nico geleerd, maar man. Die zei altijd. De mensheid is nu helemaal niet gemaakt om redelijk mee te overleggen. Nee, het is de fase van beleefde conversatie kun je beter overslaan. Wanneer je weet dat je gelijk hebt en men wenst jou gelijk niet als dusdanig te erkennen, dan is het beter om direct te escaleren tot in het allerhoogste geweldspectrum. Wat zei die, Nico? Zo, Nico. Wat is van hem geworden eigenlijk? Oh, ongelukje. Ah, in het verkeer? Nee, ongelukje in huis. En u? Ook een ongelukje zeker? Nou, waar heb je het over? Ik ben hier met de trein en nou komt de bus niet. Mevrouw, u maakt een zeer besliste indruk. Zou u misschien niet liever bij de politie willen gaan werken? Orde handhaven in achterstandswijken. Nee, dan moet je veel te veel lopen in straten. Ik zit liever aan tafel. Nou, is het dan misschien iets voor u om over anderen te oordelen? Ja, leuk. Vooral de buren. Ja, juist, de buren. Gaat u dan hier zitten? Dan mag u beslissen wie door de deur naar binnen mag en wie niet. Waar binnen? Smokers Anonymous. Een exclusieve club. Voor zeer exclusieve smokers. Wie het verdient om te roken en wie niet, dat mag u bepalen. Wie naar binnen mag en wie niet, dat is uw taak om dat te oordelen. Kunt u dat? Ik denk wel dat ik deze taak naar eer en geweten kan vervullen. Wat schuift het? Het is vrijwilligerswerk. Ja, maar als u het goed doet, dan kunt u binnen de kortste keren bevorderd worden. Dan gaat u level omhoog. U zult zien, geduld, u zult zien dat u het heel leuk vindt. Ik wist dat je bent. Om alleen maar te grazen nemen omdat ik even afgeleid ben. Ja,
mijn daden. Zo ben ik nu eenmaal. Oh, en ik was alleen maar een beetje blikschade. Oh, blikschade. En dan moet jij je auto maar niet op mijn grond zetten. Ik heb je gewaarschuwd. 3 keer dove kwartel. 3 keer dove kwartel, 1700 euro. En wat dacht je van die kleine jongen dan? Gewoon wel een schande, zijn enige pit voor de rest van zijn leven, ja? Ja. Ja? Ik haat je. Ik wil je rug. Ja, mag niet leven, jij. Verkeerde seks, meisje. Net als jij. Maar kom eens. Ik heb iets voor je. Ga je hier naar binnen? Je mag er zitten als je wilt. Dat mag toch? Jazeker. Publiek is al. Het is
ondanks al zijn gewelddadigheid, was Nico gewoon een zacht gekookte eitje. Die Nico, die was verslaafd aan de jonge kaas. Het vernielde zijn lichaam. Hij kon er geen weerstand aan bieden. Een ander is verslaafd aan de crack en de horse, maar Nico niet, Nico aan de kaas. Kreeg hij last van zijn nieren. Blaas, gruis, nierstenen. Hij veranderde in een ware steengroeven. Zo kan je nog behoorlijk kapot gaan aan een jong beleger. En of het nou biokaas is of gewoon, dat maakt niks uit. Team Nico. Haha. Team Nico. Haha. Team Nico. Haha. Thank you.
gekomen met dit gênante rode mutsje op. Ik dacht dat ik dood was. Maar wat doet dat hier? Wat? Er is niet eens ijs. Vele voorwerpen zijn gekomen in willekeurige volgorde. Zeg, Nicole of Wim of Fred of Bert, het maakt niets uit, want iedere naam past bij mij. Velen gingen nu voor en de meerderheid beslist. Doe mij Nico, het is Nico, zeg Klaas en het is Klaas. Man, loop toch niet zo te raaskant. Plak liever mijn band of nog liever pomp hem op. En een beetje snel, want ik heb haast. Allerhande reparaties, nou, dat is nou juist een van mijn vele specialiteiten. Maar waarom doe ik eigenlijk zelf niet? Ik bedoel, zelfwerkzaamheid, dat geeft het leven weer zin. Ja, zin en betekenis. Het geraaskal van een halve zool. Die was altijd al zo'n halve. Je kon ook knap geweldig zijn, hè? Nee, hoor. Geweld, dat lost niets op. Nee, echt niet. Nee. Kijk, het is net als met vloeken. Het lucht even op, maar niet genoeg. Niet langer genoeg. Nee, weet je, het is heel wat beter om je medemens te domineren. Is dat niet een beetje veel moeite? Of voor jou niet. Nee, dat mag voor mij aan. En wat levert het op? Nou, geen gezeur maar in je kop. Een ondergeschikte die jouw band gaat plakken. Geen lastige vragen meer als je kunt vallen op iemands portemonnee in zakken. Hey, Emma. Stel, jij bent koningin. Dan moet iedereen naar jouw pijpen dansen. Niet alleen de buurvrouw, maar de hele straat, de hele stad, de hele wijk, het hele platteland. Alles en iedereen, allemaal onderdanen. Ja, behalve wie dan? Wie durft het tegen mij op te nemen? Achterstandswijk. Die tellen niet mee, toch? Je moet alleen maar gewoon de blijde boodschap verkondigen. Ik? Ja. Blij. Ken jij me erg slecht? Oh, maar wacht even. Ik doe beroep op jouw gemeenheid. Je valsheid, je boosaardigheid. Vertel die boodschap. Geef die boodschap. En alles zal goed met je komen. Je hele leven zal als bij toverslag opnieuw vol zijn met kleur, inhoud. Dat komt omdat je die van anderen steelt. Net als bij de dieren, dat is wat namelijk dominantie voor je doet. Dieren? Ik stelen, ik? In nog geen 1000 jaar. Kijk het ook. Kijk, van die lieve dieren. Die hond met die lieve ogen. Maar wat is jouw blijde boodschap dan? Het nieuwe rijk is gekomen. Volg mij, Nicolaas, de man met de onuitputtelijke zak. Er is een geschenk voor iedereen. Iedereen, het geschenk des levens. En wel op ieders maat gesneden. Ik word er niet blij van. Trouwens, wie wel? Probeer het nou maar. Mout! Mout, ik beveel je. Gaat heen. Gaat onder Demmens en win. Wees een winnaar. Krijg het cadeau. Gij zult nimmer meer enige arbeid verrichten. Doet zoals gij wenst. Gij en gij alleen. En gij en gij en gij en gij alleen. Trouwens, in het hele dierenrijk, bij de honden,
Thank you.
zou je leren. Ik dacht dat je van me hield. Pak aan. Ga even recht zitten. Honger, zei je? Dit zou je leren. Oh, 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 en dan ook nog wat tuur. Ai, ai, ai. Koevakker, aasgier. Judas. Oh. Ik hoop dat iemand je leven komt villen. Viezerik, parasiet. Oh, oh. Wil je ook nog een gevulde koek? Of liever zware check? Nu, heb je mijn man gezien, Barry? Hij is al 2 dagen weg. Barry, spoorloos? 2 dagen? Dat is minder fris. Zijn jullie uit elkaar? Nee. Lieve schat, je man is een echt roofje. Oh, dat vind ik helemaal niet leuk. Kijk, ja, sommige mannen zijn net paarden. Ze eten gras en slapen in het hooi. En weer anderen zijn net olifanten. Ze stampen bomen om en ze zijn onhandig en ze sterven uit. En weer andere mannen zijn net bavianen. Daar moet je trouwens voor oppassen. Ja, gevaarlijk, agressief. En met die rare roze billen en die rare snuit. En lelijk als de nacht. Maar, hoeveel? Dat zijn onschuldige sukkels. Nee, hij hoort bij mij. Hij hoort bij mij. Wat heen en weer geslingerd tussen mijn fijngevoeligheid en mijn behoefte aan grof geweld. Oké, ik zal nu eens voor 1 keer niet slaan. Neem die sukkel mee naar huis. Pomp zijn maag leeg, geef hem een glisma. Orders van de koningin. Koningin, jij? Ik heb niet eens een mooie jurk. Ik wel een rood mutsje. Soepjeuk ben ik echt niet zo'n heilig, hoor. Met je zingeving en betekenis van het leven. Val hem hoog. Je bent een vliegtuig. Ik wil dat jij je koffer pakt en verdwijnt. Ja, je gaat naar de bordel wonen. Na alles wat wij samen hebben meegemaakt. Na alles wat we samen hebben opgebouwd. Ons leven. Onze kinderen die wel op zo'n succesvolle wijze hebben grootgebracht. Dat gooi je allemaal weg. Weet je wat jij bent? Je bent een borderliner. Dat is wat je bent. Helemaal gek. Als er iemand jou niet bevalt, dan doe je die gewoon weg. Je bent een borderliner. Borderliner. Ja, flexwerker en deeltijdbaan. Het kan me allemaal niet meer schelen, je hebt gelijk. En of ik gek ben of niet, een borderliner, of weet ik veel wat. Jij gaat eruit. Nou, mensen
het krek, hou op! Ik ben blij dat het je laat leven. Ik ben al geweest. Toon. Daar achter de horizon. Daar begint het dierenrijk. Daar hoor ik misschien thuis. Daar wil ik naartoe. Hier niet. Misschien heeft die lieve eland nog een koningin. Ik kan nooit weten. Thank you.
Kijk, maar dat is goed aan mij. Ja. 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 En dan hebben we het geluk en
dat is best heel bijzonder voor een toneelstuk, dat de schrijver in de zaal zit. Ja. En die zit daar. En die mag ook even hier komen. Ja. Oh.